2 weken geleden al, met 1 mouw uit de trui. Het was koud hoor. Dus we zijn al lang blij dat ze vanavond gewoon 2 mouwen in de trui heeft, terwijl het eigenlijk heel warm is. Oh. Maak de winkels graag onveilig met Ruben. Altijd samen met Ruben en JD, de 3 musketiers. En een hele positieve inbreng tijdens het jaar vroeg een Engels sprekende man de weg naar de huisarts. Jouw antwoord was: de huisarts is daar links en daar weer rechts. En als je nu een vakantiegesprekje hoort voeren, dan doet ze het perfect. Dus top. Dat je een enorme doorzitter bent, ook tijdens een schoolreis, een serieuze werker en met iedereen goed samen kunt werken. Er zijn zoveel pluspunten, CQ, dat het eigenlijk nooit mis kan gaan op het VO. Het enige waar ik me een beetje zorgen over maak, is dat het winkelcentrum en de stad een beetje dichtbij zijn en jullie daar met z'n allen heen gaan. Maar ik weet zeker dat jij van Leon van Gelder een heel groot succes gaat maken. Ik zal je humor en je gezelligheid en je spontaniteit missen, CQ. Dankjewel.